evening. Van Oranje naar Reert en van het Wilhelmus naar de Internationale. Voor Lut Jacobi binnen het bijzondere dagen. Hoewel ze van de morgen bij de IMAI-viering op het Jereveen vol vuur maai zongt, zit de inhuldiging toch nog wel wat in haar holle. Ja, het is echt natuurlijk al je traditie. Meestal zijn ze podcast, maar het is echt een traditie die ik heel fleurig weer. En je bent erbij. Je maakt ze deel uit van de algemene vergadering, zoals het juist heette. En dat is wel een bijzonder moment. Jacobi. Dat ontjit ik. En zo schreeuw Lut Jacobi juist er ook een beetje skiernis, de eet in het Friesk. Ze kreeg er een soort reacties op en ook de nije koning voelde het op. Ik stond in de rug over de nije koning. Die zeggen eerst even van, het is dit. En toen begon het te glimken. Ze zei van, die Fries doet het toch altijd zijn eigen ding. Ja. Ik zie het naar de NOS te zien op televisie en die hier net helemaal trots dat het wel mocht. Hè? Heb je dat met ze maken hier? Die moeten het denk ik beter tarieren. Maar goed, op zijn dag als Juwet komen de republikeinse gevoelens ik weer naar boven. Hoe is die Lut Jacobi eraan zien? Ik ben net zin, dat ken ik zo, omdat ik vind het bizar politiek, zeg maar. Dat ik kennis op zich een plek is om het te verbinden. Ik moet er net aan denken dat we elke vier hier weer een premier in het zadel huizen moeten. Maar het kennis moet wel echt van het volk wezen, wat ceremonieel. Wat mij betreft steeds ik los van de politiek. En daarin is het een mooie verbindende factor. En ik denk dat Willem-Alexander juist een speech die deed heel erg bij post.